Hi. Wij gaan vandaag op pad met KTR Able Company voor de bevrijdingsdag. En dan gaan we bij Brielen hebben we een heel groot feestkampement. En ja, daar gaan we dus een rondrit maken en zo. Dus naar allemaal dorpen. En we nemen jullie gewoon vandaag mee en kijk lekker mee. We zijn hier voor de feest, voor de feestje, voor opa's dots weg te brengen. We zijn vandaag bij de KTR. Ja! We hebben hier de mini Nick en de mini John en de mini Jim. We zijn terug in de tijd. Ja! Ik ben ook mini Jim. Allemaal mooie auto's, hè? Kijk, deze op mijn drugsbanden. Ik heb vorige keer op die motor gereden gedaan. Oh, vet. Kom jongens. Rock. Hooray. Red. Wie hebben we hier? Vrij! Opa Snor. Ja, daar hebben we opa Snoer. Major Sergeant Opa Snor. We gaan vandaag een dagje mee. Maar één auto. Een dagje mee met de stichting. Met opa Snor. Gezellig. Maar ja, opa Snor voor de jongens, hè? Ja, Opa Snor voor de jongens. En deze is... Ja. Die kleine is even aan het kijken wat hij moet vinden. We gaan met deze mee vandaag. Ja. Ik zet hem weer. Ben je al een keer mee geweest? Ja. Ja? Ik ben al een keer mee En geweest. wat vond je dat toen? Erg leuk. Maar ik heb eigenlijk al 4 keer meegereden. Ja? 4 keer. En Ralf voor zijn eerste keer, Je toch? hebt ook een mooi pakje aangetrokken. Ja, Ralf een legerpak aangetrokken. Kijk. Dus we gaan een dagje mee. Ja. Wordt wel cool. Kom. Waar zit die kanon? Gaat hij zo rijden? Ja, we gaan zo rijden. Dus zitten we in de lege truck. Ja. Ja, mag we nu Nee, we gaan rijden met de dots. Dodenherdenking en nou ja, bevrijdingsfeest natuurlijk, maar we mogen absoluut niet vergeten wat er allemaal is gebeurd. En ja, die mensen hebben gewoon echt hun leven gegeven voor onze vrijheid nu vandaag. En dat moeten we gewoon in ere houden. En wij zelf, mijn vader en ik, doen dat met deze Dodge. Deze Dodge hebben we zelf gerestaureerd en uit Frankrijk over laten komen. Deze is in 1943 in Frankrijk. Ja, heeft hij daar rondgereden en nou ja, Joost mag weten wat er allemaal mee is gebeurd. Na de oorlog is het een oude brandweerauto geworden. Daar hebben ze er een brandweerauto van gemaakt. We kunnen straks onder in beeld ook nog wel even de foto ervan laten zien hoe die hiervoor was. En dit is hoe het nu is. Ja, en wij rijden dus eigenlijk nu met ja, tig oude voertuigen uit de Tweede Wereldoorlog rond om ja, het eigenlijk te vieren dat we vandaag weer vrij leven. Dus... Goedemorgen. Gaan we hier normaal? Zijn we klaar voor? We zijn het doek er aan het afhalen. Ja, we zijn het doek eraf aan het halen. Dan kunnen we straks heel mooi naar buiten kijken met de rondrit. Nee, mensen. Ga je ook zwaaien? Ga je zo meteen ook zwaaien? Zo.
Naar iedereen. Ja? Goed zo. Ga je op mijn nek? Kijk wat een ding, joh. Huh? Jullie zijn geweldig. Oh! Je weet niet waar je moeder nou gebleven is. Ja, dat weet ik ook niet. Ook allemaal. Jullie hebben werkelijk prachtig weer. Wat is dit? Die zetten we ongelooflijk imponerend al deze. Mooi hè? De burgemeester kwam even langs. Ja, de burgemeester kwam even langs. Helemaal met zo'n mooie ketting. Ja, kom erin. Kom erin. Ja, weer voor u? We gaan even voorin zitten. Komt-ie! Dodge. Ja, de koppeling is net even anders, hè, toch? Nou, je moet dubbel klutsen. Je moet, als je opschakelt zeg je in de versnelling, Ja. dan trap je koppeling in. Haal je hem uit de versnelling, je trap je koppeling in en je zet in de volgende versnelling. Dus je moet 2 keer koppelen, Ja, zeg maar. dus dubbel klutsen. Ja, super mooi is het. Kijk. Kijk, een monument van een landcab.
Hoe vet is dit? Dat is toch niet normaal? U zat net te vertellen dat u in Indonesië in dienst heeft gezeten. En hoe lang heeft u dat gedaan? 3,5 jaar. 3,5 jaar. En hoe heeft u die tijd ervaren? Als verschrikkelijk, denk ik. Ja. In het leven is het over het algemeen zo, de goede dingen blijven meestal en de slechte dingen die appen weg. Oh, dat is wel goed. Ja, en dat is wel goed ook natuurlijk. Ja, precies. Maar over het algemeen genomen, dan heb ik het redelijk goed naar mijn zin gehad. Ook als militair zijnde. Als militair zijnde? Niet dat ik een militaire baantje had. Ik heb altijd bij wijze van spreken op de voorposten gezeten, zoals ze dat vroeger noemden. Ja. Dus nooit in de stad, altijd in kampongs en dergelijke, in Ja. de patrouille lopen. Ja. Met alle dergelijke gevaren. Ja. Van die natuurlijk. Ja. Want ja, dus ja, als militair en oorlogstijd deed natuurlijk. Heel het leven bestaat in afscheid nemen. Ja, dat is zeker waar. Maar als militair zijn, Is dat... ik had 23 jongens. Had u die onder u? Nee, die gesneuveld zijn. Oh, joh. Ja. Ik bedoel, ja, relatief gezien is het niet veel, maar als je mee te maken hebt wel. Ja, natuurlijk. Dat doet natuurlijk veel met je als dat ja, gebeurt. Daarom, op Ja, de ogenblik natuurlijk. ja. En wat voor rang had u als militair zijnde? Ik had in Indonesië was ik korporaal. In Indonesië was u korporaal? Oké. Maar weer daar, toen ik afgezwaaid ben, was ik weer gewoon soldaat. Was u weer soldaat, en die korporaal werd ik benoemd naast als brennschutter, dan had je een aparte functie en dan hoorde daar dat bij. Ja. Oh joh. Nou, ik vind het wel heel bijzonder dat ik u mag ontmoeten. Nou ja, ik vind het ook wel leuk. We gaan dus nu naar een andere dorpje toe rijden. Daar zit iedereen. Natuurlijk, met mega veel Tweede Wereldoorlog voertuigen. Die is erbij. En dit is geweldig. We zijn de hele dag aan het rijden, al sinds vanmorgen 8 uur. En ja, we zijn alleen maar aan het zwaaien. Het is geweldig. Wij hebben zo net de klap van de Molenwiek gehad. Oh, kijk. Klein. Ja, pok. Ja, nog een keer. Talk. Ze houden de flitsen dit. Wat vind je van vandaag, Bobby? Leuk. Wat zijn we aan het doen dan? Optocht. Het is een legeroptocht. Ja, hè? Daarom zijn we hier aan het rijden. En we rijden niet tussen de duinen, we rijden in straten. Ja. Ja, lang. En je hebt nooit gezien.
Ik heb deze consumptiebonnen gehad. Want het is nu ook voor ons tijd om te eten. En ik heb begrepen dat we nu even wat Chinees kunnen gaan eten. Oh. Moeten we een bonnetje voor inleveren, net zoals wat je vroeger had met je bonnenboekje. Dit is ook wel cool. Nou, aan tafel. Ding, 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 ding. Tijd om te eten. Ik ben Gerrit Oldenburg, ik zit bij het bevrijdingsfestival Brielen. En wij organiseren eigenlijk elk jaar rond 4, 5 mei een long weekend dat we de bevrijding en de dodenherdenking dan hebben. En waarbij we dan ook een rondrit doen over ons eiland Voorne-Putten. En het is natuurlijk één groot feest dat uiteindelijk weer in Brielen mag. Ja, Het dat is er een paar jaar niet meer geweest. Natuurlijk 2 jaar heb het stilgelegen vanwege de corona. Ja. Daarvoor hebben we het een jaar en daarvoor hebben we het zelf een keer gecanceld. Omdat bijzondere wetten met zoveel aanvullende eisen kwamen op de vergunning. Dat Ja, was, want ze mochten ook, de reenactors mochten ook niet meer schieten. En er was een wapenverbod gekomen. En er was je hoort een heleboel dingen waardoor het uiteindelijk niet meer doorging. Nou, wij hadden de vergunning was rond en toen hebben we nog een gesprek gehad met de korpschef taken. En toen kwam er opeens op tafel dat voor elk wapen wat er ingeleverd werd in de container, wat wij als kluis hebben, wapenkluis, dat daar dan een apart kluisje moest komen waar elk wapen apart ingezet moest worden. En ja, dat was de zoveelste, toen hebben wij gezegd, nou dan trekken we de stekker eruit, want dit is niet meer werkbaar. Nee, precies. Dus daar hebben we een goede gesprek over gehad en dus het jaar daarna ging het weer door. Ja. En toen 2 jaar corona niet en dit jaar mocht het weer, gelukkig. En hebben we ook nog het zonnetje. We treffen het wel, het is prachtig weer. Vergeet ook niet gelijk even nog te subscriben en ga even naar de website en kom volgend jaar zelf ook naar het bevrijdingsfestival. We gaan het volgend jaar weer organiseren en we hopen dat het weer zo groot wordt met een hoop voertuigen zoals nu. We hadden er 60 en 20 motoren, dus 80 zo'n beetje. Ja. Het is prachtig weer altijd, dus Niet normaal. Ja, dat hebben we getroffen. Ja. We zijn weer teruggekomen op het kampement. Ja, we zijn weer op het kamp. En de Instagram-volgers hadden nog een paar vragen. Hè? Ja, ze hebben echt wel goede vragen Want ingestuurd. er is natuurlijk heel veel te zien. Ja. Maar hoe meer je ziet, hoe meer vragen er natuurlijk in opkomen. Ja, precies. Want hoe zit het met de Nederlandse wetgeving? Zagen we. Met rupsvoertuigen zagen we inderdaad, of met halftrek. Er stond ook een vraag in van, zijn de auto's gehuurd of zijn ze van de mensen zelf? Nou, eigenlijk zijn ze allemaal wel van de mensen zelf. Die kan ik zelf wel beantwoorden. En hoe duur het is om zo'n voertuig te onderhouden, dat kost wel heel veel geld. Maar hoeveel weet ik niet precies. Dat gaan we even aan Henk vragen. En wij zijn Henk nu even aan het zoeken. Hij is ook de eigenaar van de stichting. Oh, Henk is de eigenaar van de stichting? Ja. Dan moeten we de juiste persoon vinden. Hallo. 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 Hi. Welkom bij een dagje uit met de stichting. Letterlijk. Want onze Henk gaat vertellen over stichting Able Company Rotterdam. Able Company Rotterdam. En hoe is dat eigenlijk tot stand gekomen? Tot stand gekomen is eigenlijk vanuit een vriendengroep die eigenlijk alsmaar groter werd. Kwam er een sponsor op de prop en zei, joh, ik wil graag wat doen voor jullie, maar dat kan niet zomaar. Daar moet een stichting zijn of iets anders. Dus we hebben gezorgd dat we een stichting werden met een ambi-status. En nou, mijn werkgever was dus die grote sponsor en die heeft woord gehouden en die heeft wat geld overgemaakt. En daar kunnen wij dan een aantal zaken mee doen. Het is ook een stukje van in stand houden van onze voertuigen, het onderhoud, reparaties, aanschaffen dat je denkt van goh, dat is voor de burger iets te gortig. Maar vanuit de stichting kunnen we die aankoop dan rustig doen. Ja. En op die manier kunnen wij zeg maar een mooi bivak in elkaar zetten met alles erop en eraan. Equipment, radio's, EHBO, onze voertuigen zelf. De keukentent. Ja, niet te vergeten, de keukentent inderdaad. En ook niet een onbelangrijk onderdeel van ons. Ja, en trouwens, ja inderdaad, de keukentent. Elke keer als ik weer kom hebben we weer wat lekkers te smikkelen. Ja, dat klopt. En dat komt natuurlijk ook door jullie koksoldaat. Ja, we hebben zeg maar Ed en Ruud en die zijn 2 fanatieke keukenmaatjes. Kunnen ongelooflijk lekker koken.
daar hoeven wij niet voor naar een restaurant. Dat doen we gewoon lekker in onze tent zelf. Gezelligheid is natuurlijk ook iets wat bij ons past. Want na 5 dan zijn we weer gewoon wie we zijn. Overdag ook natuurlijk, maar overdag hebben we de rol om de kinderen, de mensen en de ouderen te woord te staan over wat we laten zien. En ja, de ouderen vinden het heel erg prettig, want die kunnen ook een stukje beleving weer delen. En ja, dat geeft een goed gevoel. Nou ja, wat ook wat tof is je hebt heel wat voertuigen gehad. Ja. Wij hebben ook wat vragen ingestuurd gekregen via onze stories. We hebben vandaag een filmpje gemaakt van goh, wie heeft er een vraag gegeven, dan stellen wij die aan onze mensen. Okay. Nou kregen we de vraag, wat zijn de kosten of hoe duur is het om zo'n eigen voertuig te onderhouden? Nou, jullie hebben er allebei een from scratch opgeknapt. Nou, hoeveel zakken geld heb je neer moeten tikken dagelijks? Ja, behalve geld is vooral tijd ook een factor. Ja. Dat is hetzelfde eigenlijk ook nog. Want ja, je hebt geen, je hebt natuurlijk gewoon je dagelijkse werk van maandag tot vrijdag. Ja, precies. En het restaureren doen we dan op de vrije zaterdagen, dus je hebt er maar 50 in het jaar. Thuis willen ze ook nog wel eens wat met cash vooral, is dat dan denk ik. Ja. Maar, verplichtingen. Ja, je kan een begin aanschaffen van, nou dan zit je tussen de 5.000 en 6.000 euro, dan koop je een auto. Dan moet je denken in de categorie Dodge. En ja, dan kan je nog maal 100% doen. Wil die een beetje rijwaardig en weer een beetje leuk eruit zien. Ja. Dan heb ik het nog niet over de attributen die je er successievelijk op verzamelt en bijverzamelt. De benzinekosten, de benzinekosten. Ze slurpen echt heel wat. Ik hoor dat hij 1 op 4 rijdt een beetje. Ja, 1 op 4. Ja, we betekenen nu zeg maar een 30, 40 euro meer als dan we anders hadden getankt. Ja. Dus ja, relatief gezien, oké, het is duurder. Ja. Maar ja, het was voor ons al duur. Ja. Maar we hebben het ook over deze auto. Deze was uit scratch gemaakt dan? Nee, deze heb ik zo mogen kopen. Ik heb wel de Dodge die nu aan komt rijden. Ja. Nou, pak hem gelijk even mee. Hoppa! Even met je wapperen. Even een burn-out. Ja. Dat is deze. En die was wel helemaal? Ja, die Dodge heb ik zeg maar gekocht en zelf gerestaureerd. Ik heb een GMC gehad, ik heb die Dodge daarbij gekocht. Die GMC heb ik natuurlijk ook helemaal opgeknapt. Uiteindelijk heb ik die GMC kunnen verkopen. Reed ik met die Dodge WC52 verder. Maar ik vond hem toch iets te ielig. Dus ik denk van nou, dan moet ik een Dodge 6x6 hebben. Dus daar staan we nu bij. Die heeft een as extra, wat laadruimte extra. En gezien mijn verzameling heb ik die dan weer hard nodig. Ja. En dit zijn al je kisten die je zo in de tussentijd hebt verzameld? Ja, dit zijn kisten met spullen, maar in mijn tent heb ik nog op een hoop radio-equipment en dat soort dingen om te verzamelen. De mensen komen hier met helemaal volgeladen. Ja. En dan pakken ze alles uit, dan zetten ze hun tent neer en dan blijven ze hier ook echt slapen. Voor de kijkers thuis dan. Kijk, en dat gaat dan zo. Ja, en trouwens, als jullie het nou eens een keer leuk vinden als wij met Watch Ditch ook blijven slapen een weekendje, laat het even onderachter. Maar de stichting, kunnen andere mensen ook nog doneren? Of? Ja, de stichting heeft een website www.ablecompany.nl. Daar staat alles over onze stichting vermeld, wie we zijn en wat we doen. En uiteraard zit er ook een doneren button op, waarbij je kan, ja, dan kan je als je wil een donatie doen. Als je ons een warm hart toedraagt om te zorgen dat we de geschiedenis kunnen blijven doorvertellen. Ja, want dat is natuurlijk wel gewoon heel belangrijk. Dat is heel belangrijk. En je ziet het ook als je door de straat rijdt dat iedereen een glimlach krijgt. Ja, echt hoor. We staan vanavond nog zo. Gewoon, iedereen wil zwaaien. Het is echt... Het is echt een mooie ervaring om mee te maken. Mooie ervaring, ja. En pa, vertel eens wat over jouw Dodge. Je hebt hem helemaal opgeknapt, ook vanuit het niks. Waar heb je hem vandaan gehaald? Bij de McDonald's kunnen kopen, supermarktje? Ja, waar is zo'n ding vandaan? Kindermenu. Ja. Daar kreeg ik hem bij. Ja. Nee, door Henk ben ik aangestoken door het virus. En wij stonden bij een evenement, toen kwam iemand aanlopen en die zegt ik heb nog een Dodge te koop. Nou, ik had nog helemaal geen flauw benul van hoe of wat. En ja, ik tegen Henk van joh, wat moet ik doen? En daarna gaan we met de vereniging gaan we kijken. Nou, ik kwam daar en ik denk, nou dat is niks. Die jongens allemaal, nee dat is 90% origineel. Als jij het niet doet, dan kopen wij hem.
Oh. Dus ik had eigenlijk niet zo heel veel keus. Nee. Nou ja, ik had wel keus, maar... Met je hand op je rug, zo koper nou eens toevoegen, hij had nog een rode kleur. Ja, hij zag er nog uit als een brandweerauto. In Frankrijk is hij als brandweerauto gebruikt. En die zal denk ik wel ingevoegd kunnen worden, de foto. En nou, toen zijn we met alle mannen uit elkaar gaan trekken in een weekend. Nou, dat was eigenlijk een halve dag, toen lag hij helemaal uit elkaar. En toen is eigenlijk al het ijzerwerk naar de stralerij gebracht. En is hij gestraald en mooi grijs is hij teruggekomen. En daar vandaan zijn we gaan opbouwen. En dat is natuurlijk ook heel veel. Nou ja, voor Aad kan ik wel zeggen dat het hier begonnen is. Ja. Want volgens mij ben ik toen zelf nog met jou hier geweest. Ja, een jaar of 8 geleden denk ik. Ja, zoiets. Ja. En we hebben elkaar op het werk ontmoet. En hij zegt, joh, wij zitten van het weekend hier in Brielen, kom even kijken. Nou, ik wist niet wat maar gebeurde. Nee, hij is ook niet meer weggegaan. Hij is ook niet weggegaan. En van het een kwam het ander. Ik had ook nooit durven denken dat ik zo'n voertuig zou hebben. Nee. En dan sta je op een moment in Zeeland bij een museum, er komt iemand en die zegt, ik heb er nog eentje te kopen. Ja. En zo moet het zo zijn bij hem. hem. Moet het zo zijn. En hij is ook prachtig. Dus. Ja, laat hem even zien. Nou, loop even mee. Nou, dat is hem. Ja, dit is hem. Even tegen de zonlicht verkeerd om. En dan was hij helemaal slecht, helemaal... Ja, banden allemaal lek. Allemaal lek. Hij was roze. Hij is rood geweest. En toen was hij roze, toen ik hem kreeg. En ik kwam daar en ik denk, mijn god, wat is dat? Ja. Wat moet ik ermee? Ja. Nou ja, met een hoop hulp onder elkaar hebben we er dit moois van gemaakt. En ik ben er zelf mee getrouwd. Althans, ik ben niet met de auto getrouwd, maar het is mijn trouwauto. Ja. Ik heb ondertussen al 4 keer een trouwerij gereden. En ja, hoe leuk is het als je zoiets, een auto van nu 79 jaar oud. Ja. En daar kan je gewoon dus met je hele gezin heel veel plezier van hebben. Ja. Dus ja, mooier kan ik het niet maken. Ja, en als jij dan de foto's nog hebt dat die uit elkaar ligt en zo, die er doorheen, dan is het prachtig. Ja, zeker nog wel. Ja. Nou ja, we hebben de auto natuurlijk wel goed gezien van de binnenkant, eigenlijk alleen maar vandaag. Ja. Ja, de details gewoon, hè. Het film vandaag ook met 4K, dus er komt wel veel beeld uit. En het paaltje, dat vind ik wel grappig veranderd, weet ik te vertellen. Het paaltje, dat komt uit Frankrijk, hè? Uit Frankrijk, uit Normandië. En die heb mijn zoon gevonden op een bunker in Barfleur. Ja. En die kwam ermee aanlopen. En ik denk, nou, een mooiere plek kun je niet vinden. Eentje met geschiedenis uit Normandië. Een prikkeldraad versperringspaaltje. Ja. Ja, prachtig mooi. Zelf geleend door Jasper. Ja. Hij is gewoon in bruiklijn, hij is voor een goed doel. Meer mensen zien hem als ooit, toch? Ja. Ja. Anders staat hij daar kaal te roesten ergens in een bosje. Ja. Ik kan me nog herinneren, ik kwam Jasper er ineens mee aanzetten. Papa, kijk eens wat ik voor je heb. Dat kan niet, maar neem hem wel snel mee. En toen was hij echt zo groot. Heel goud. Ja, helemaal... Dingetjes waarvan je zegt, nou dit vind ik echt belangrijk om mee te geven. Waarom je bijvoorbeeld dit zo belangrijk vindt. Vrijheid is niet voor niks. Ja. Dat zien we nu. Ja, dat zijn mooie Dat blijkt levensmotto's. weer. Ja. En wij herdenken graag de jongens die voor ons gesneuveld zijn. Ja. Ja. Zoals wat daar te zien is. Daar kan Henk wat meer over vertellen. Ja, ik heb op Margraat een graf geadopteerd van Rodney W. Harris. Dat is deze jongeman. Ja? Ik heb zijn graf geadopteerd, je krijgt een naam toegewezen en nou dat is het. Dat ben gaan zoeken op internet en een jaar of 6 verder, met heel veel geluk, dat moet ik er zeker bij vertellen, ben ik deze 2 heren tegengekomen die mij alles over Rodney konden vertellen, want zij hadden samen met hem gediend en zij waren ook bij hem op het moment dat er na 3 dagen na het einde van de oorlog een booby-trap ontplofte bij het openen van een deur. Dus dat was niet zo fijn natuurlijk. En ze vertelde ook dat hij in heel veel stukjes bij elkaar gerapt werd. Ik heb hier een foto van Rodney op Utah Beach. Net nadat ze geland waren. Hier niet. Je ziet Rodney en Me is Robert Scanlon. Oh ja.
Dus van hem heb ik foto's gehad. Het schip waarmee ze naar Engeland gevaren zijn. Nou, ze moesten dus ook de Gunwatch doen. Dus er staat hier ook bijgeschreven. De foto's heb ik van Robert mogen krijgen. Ze hebben in Engeland ook nog gewerkt aan de Mulberry havens. De laatste resten om het mee te helpen afbouwen. En op Utah Beach hebben ze meegeholpen met de weeropbouw. Alleen ja, daar duurde het niet zo lang door de storm en het slecht weer. En daarvan hebben ze stukken gebruikt om bij Arnhem de boel weer te herstellen. Dus ik heb zijn hele verhaal, historische record heb ik. Ik krijg nu zelfs, word ik gevonden, omdat ik heel veel informatie heb van Rodney, van familieleden, van veteranen, waar ik weer het historical record kan overhandigen. En ik heb van hun foto's gehad waarin je ziet dat ze daadwerkelijk aan de Mulberry havens in Engeland aan het werk zijn. Oh, bijzonder. Dus wel heel bijzonder dat dat heeft mogen gebeuren. En hierboven zie je de regimentsfoto. Ja, na de oorlog gemaakt, waar Ronnie dus niet op staat. Nee, want toen was hij dus gesneuveld door Hij de was boerenklep, inderdaad gesneuveld. Nou, dit is een General Service regiment waar hij bij diende. En zij deden, nadat iedereen alles kapot had gemaakt, deden hun de brug herstellen, watervoorziening herstellen, noodhospitaals bouwen. Dat soort werk hebben we gedaan. Dus het doel van een graf adopteren is om die persoon weer eigenlijk terug te ontvouwen, zeg maar. Ja. Van, wie is deze persoon, wie heeft zijn leven gegeven? Elk jaar, nu bij de herdenkingen, zijn op Margraten zijn alle graven geadopteerd. Er is een gigantische wachtlijst. En die doen allemaal hun best om en dan... die doen allemaal hun best, allemaal hun verhaal. En nu zie je tegenwoordig dat bij elk graf wat bekend is, staat die ook heel netjes een foto van degene die begraven. Wow. En is dat bij meerdere oorlogsgraven mogelijk? Of is het alleen bij Margraten mogelijk? Alleen bij Margraten. Sinds kort kun je ook andere graven van Engelsen adopteren. En ik zelf heb dan ook nog een Nederlandse soldaat geadopteerd die begraven ligt na de strijd op de Gebbenberg bij Renen. En word je dan gescreend voordat het Nee, wordt niet gescreend. Oké, dus kunnen ook meerdere mensen en personen zeg maar, onderzoek doen? Klopt, maar het is een gigantische wachtlijst. Ja. Oh ja. Kijk, en mijn dochter heeft aangegeven, pa, als jij er niet meer bent, wil ik het wel overnemen. Nou, en dat is de bedoeling. Ja, dat is echt tof. Dus ja, meer respect. Zijn naam blijft altijd genoemd. Ja, dat is belangrijk natuurlijk. Wauw. Ja, ik heb zelfs ja, ik had er echt helemaal kippenvel bij dat verhaal. Ja, en dat prachtig. is dus echt zoiets moois. Nou, dan wordt het tastbaar, ja, het komt wordt dichtbij, tastbaar, het grijp je aan. Je krijgt beeld bij. Je krijgt het beeld bij, maar ook gewoon wat zo'n iemand dan heeft mee moeten maken. Ja. Het is echt... Nou, wat wij dan ook nog doen is dat we elk jaar, wij doen het dan met de kerst, doen we zeg maar het graf bezoeken en dan leggen we daar een bloemstuk bij als herdenking. Ja, nou echt... ja, beter dan dat kunnen de mensen niet doen. Meer kan ik niet doen voor Nee, ja, geweldig, echt prachtig. Ja. Echt super bedankt, hè. Graag gedaan. Cool. What's over? You have some officers. Where they come from? Where they come? I don't know. I don't know the German. Where they come? You have radio over here? Radio! No, we don't have a radio. You have radio? No. No, we don't have radio. No radio. Go get them. Papieren. Oh, kaarten. Kaarten. Map. Voel je map? Voel je map? Take them to Regiment, Sergeant. Spread them out, get them up. Afsteen! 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 Laufen!
One line, guys. One line. On the line. One line. Einde lijnen. Move it. Keep them ready. En uiteraard zijn we de outro vergeten. En vond je dit nou een hele dikke aflevering dat je denkt... Daar moet ik meer van zien. Wij zijn uitgenodigd om een weekend te blijven slapen. En daar zijn ook tanks en van alles nog wat. Dus denk je van, ja, nog een keer heen. En met de crew en slapen en met de tent en een weekendje meemaken. Dan laat het even weten, want dan gaan we dat gewoon doen. Want wij doen altijd alles wat we beloven. Later.